Elke nien is lekker ontwinkeljen of te kuieren in het restige Dokkum, net wetende wat er te gebeuren stiet. Je hebt nog niks, jongen? Nee, we staan hier de hele middag al, maar we gaan nog niks, jongen. Maar het gemeentehuis is al een hectische omjouwing. Er is een vertocht pakketje al leveren. De BHV'ers binnen druk in actie. Simon, was de pers even verwijderen hier? Simon, hier. Dus je krijgt lekker zo'n je mat het eruit. Maar wat is er aan? Wat is er aan? Dan maken we nog even een ziek. Kok, direct door die kant op. Nou, dan de stritten maar op, want het wachten is op militaire help. Het binnen soldaten die het in de Marno aan het oefenen binnen. En Dokkum als oefenplak voor het werkje op missies, like als in Afghanistan. Belang voor ons als Corps Mariniers is, wij worden veel over de hele wereld ingezet. En daarbij is het ook belangrijk dat mensen leren in contact treden met lokale autoriteiten en de bevolking. En dat is ook een van de opdrachten die ze hier mee hebben gekregen. Saffele soldaten met mitrailleurs, dat maakt het wel indruk, zo'n je zezen. Maar net alle Dokkumers rijden ervan hoe stuur. De ambtenaren komen al hier naar boeten dan maar een huiswerk onder de arm. Ja, maar heb je enig idee wat er aan de hand is? Een oefening, hè? Alarmoefening, een terroristoefening. Maar als het hele gebied afzetten wordt, kan het wel vervelende gevolgen hebben. Ja, daar is een berichtje, maar dat kan weg. Daar kunnen we nog. Ja, maar ja, het is afzet. Ja. Ja, maar dit is erg. En ik maak dat zo nog wel gaan opgooien. Oh, nee. Mag ik mijn fiets alsjeblieft weghalen, want ik moet naar huis. Dat is de fiets dan. Daar, bij het water. Het gebied in dat gebied is afgesloten. Goed zo. Maar als u dat dan weer eens doet, dan moet je toch eens aan je baas zeggen dat hij het beter af moet sluiten. Hier bij het gemeentehuis niet meer passeren. Dus wel even een andere route moeten zoeken helaas. Helaas, pindakaas. Ja. Wilt u al even 2 uitjes? Straat er alstublieft. Jong wordt ik nog een gevecht die in Dokkum. En dat in deze dagen. Het liek het wat een rare timing, zo vlak voor Fjouwe Maaien. De herdenkingsdagen geven ook alleen maar weer aan hoe belangrijk het is om nog steeds te vechten voor vrede en veiligheid. En ik al is een oefening, elke niet houdt hem dogs maar onder bevelen. Voor deze manier is het wel goed dat er geen politie bij wie. Of zo in oorlogstijd meer tastien wezen.